De Fairtrade werkgroep is op dit moment een winkel aan het inrichten voor de kledingruilbeurs. Kun je daar iets meer over vertellen? Jawel, we zijn heel blij met deze winkel. Laat ik daarmee beginnen. Dit is onze derde winkel en onze vierde kledingruilbeurs. Hiervoor hebben we 2 keer in het Flitspand, wij noemen het Flitsmodepand, gezeten hiernaast. Maar er was geen verlichting. En dat was elke keer een gesjouw met lampen en licht en gedoe. En toen was dit leeg. Toen heb ik gekeken van nou, is geïnformeerd bij het makelaar. En bellen. En toen konden we ook hierin. Nou, dit is een helemaal geweldig pand. Groot, met verlichting. Daar zijn we hartstikke blij mee. En vandaag begonnen met de inzameling van de kleding. Ja, ja. Wat is jullie doel? Nou, weet je, het doel is, tegenwoordig is er zo ontzettend veel discussie en gedoe over kleding. De kledingindustrie in zijn algemeenheid. En er is natuurlijk heel veel mis in die kledingindustrie. Dan hoef je maar een documentaire of een film of in de krant te lezen. Tegenwoordig ook steeds meer in de krant te lezen hoe kleding gemaakt wordt door nog steeds slechte werkomstandigheden en milieuomstandigheden enzovoort. En toen hadden we ze een aantal jaren geleden voor de begonnen gelezen en ooit een keer in de krant dat iemand uit Lemmerenveld dat ook deed, een kledingruilbeurs. Toen zeiden we, dat weer, kunnen wij ook wel eens gaan doen. Dus toen hebben we Christel, heet zij, in de arm genomen van dit willen wij in Nijverdal gaan doen. Wil jij ons de eerste keer daarin begeleiden en hoe pakken we het aan enzovoort. Nou, dat is gebeurd en zij heeft ons de eerste keer geholpen. En helemaal geweldig. Toen zaten we in de Belladonna winkel aan de Grote Straat. Dat was helemaal perfect, want dat was nog een kledingwinkel. En alles zat er nog in. De kleedhokken, de spiegels, de kast, alles. Nou, dat was helemaal geweldig. Maar goed, de jongens gingen daarin daarna. Dus wij zijn wel afhankelijk elke keer van de ruimte die leeg is ergens. Hè? En die dan ook nog wel redelijk geschikt is voor wat wij willen. Maar hier zijn we heel blij mee. Ja. Ja. Goed, het doel is om kleding een tweede kans te geven. Ja. Maar ik lees alleen dames en heren. Ja. Waarom hebben jullie daarvoor gekozen en niet voor kinderkleding? Ja. Die groeien er zo snel uit. Ja, wij hebben ook wel gedacht aan kinderkleding. Maar kinderkleding hoor je dat het heel veel via Vinted gaat. Dat heel veel doorgeven. Dat weet ik ook van onze eigen kinderen nog. Hè. Als kinderen eruit zijn, dan geef je door aan vrienden of aan buren of enzovoort. Dus dat horen we wel heel veel om ons heen. Dus we zeiden, we gaan ons eerst hierop richten. Mocht er ooit dat we verder gaan en er steeds meer vraag zal komen, dat moeten we afwachten, dan kunnen we dat er altijd bij doen. Ook afhankelijk van de ruimte die je hebt, hè? Want ja. Er wordt veel ingeleverd en daar moet je natuurlijk ook wel ruimte voor hebben. Maar het is vooral dat mensen zeggen, ja, we geven het al door aan familie, vrienden, nou, noem maar op. Ja, dus daar is ook minder behoefte aan vraag naar. Ja, er is minder vraag naar. Goed, en we zitten hier nu op de eerste inleverdag. Ja. Dan is er nog een mogelijkheid op donderdagavond en aanstaande zaterdagmorgen. Morgen, ja. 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 En dan gaan jullie de winkel inrichten. En wanneer kunnen mensen komen? Want ze krijgen een bonnetje. Maar iedereen is... Ja, ze krijgen diegene die inleveren, die krijgen een bonnetje mee. Hoeveel ze hebben ingeleverd. En voor hetzelfde aantal kunnen ze ook weer gewoon ruilen. Hè? Dus kleding terugkrijgen. Mensen die niks hebben ingeleverd, die zijn ook welkom. Die mogen ook kijken. Maar die betalen een klein bedrag voor de kleding. Dus dat is het verschil. Ja. En degene die hebben ingeleverd niet, die halen gewoon zeg maar ook weer op. Ja, en wanneer is dan de winkel open? Vrijdag 12 april, 's avonds van 7 tot 9. En zaterdag 13 april van 1 tot half 4 volgens mij, zo uit mijn hoofd. Van 1 tot half 4, ja.